Wel of geen auto's in deze stritten? Ik vind van niet. Want wij wonen hier en het is gewoon veiliger als er geen auto's zijn. Soms moet je echt goed uitkijken en anders word je overreden. Dus dat is heel vervelend. Ik vind als ondernemer dat er ook geen auto's in de straat moeten rijden. De binnenondernemers die zeggen, ja, het kost op mij omzet. Ja, dat klopt. Maar ik heb daar niks van gemerkt tijdens de test. Het is daardoor wel gezelliger, vind ik. De mensen kunnen lekker rustig op straat wandelen. Je kan gezellig winkelen. Dat is de ene kant van het verhaal. Bij wijze van proef is van april tot oktober de Van Swinderenstritten dicht voor auto's. Maar beweegbare pjaaltjes komen die er op vreed, sneuren en snaaien net in. De winkelstritten wordt zo veiliger en noegt meer uit om te winkelen. Zeker voor toeristen. Of is de andere kant dat de mensen terugrijden naar Lemmerbijklieks en dat ze net werk komen. Wij zijn dus voor het eerste jaar bezig. Alleen wat ik van mijn collega's verneem en wat wij zelf ondervinden is dat er gewoon bijna geen mensen meer zijn. Je kunt hier echt een kogel door de straat afschieten van voor naar achter en er zal niemand raken. Auto's die op een stoepen parkeren jouw oerlijst, zeggen de voorstanders van de proef. Ach, blombakken keren dat probleem wel, zeggen de tegenstanders. Gewoon haar wel 39% minder omzet gaan op de dagen dat je de auto net voor door parkeren kon. En de meesten willen net reageren. Het luidt gevoelig. Ze zijn benauwd dat ze haar eigen glazen insmieten. Vraag is wat het winkelend publiek vindt. Ik vind als de hulp uit de toeristen binnen, dan is het wel prettig dat het dicht is. Maar als er nou echt een meerwaarde houdt. Het is wel handig, vlak bij de winkel. Kan je in wedskip met in de auto gooien. De NHL had ik een enquête houden onder het winkelend publiek. En die uitkomsten werden over 6 weken bekend. En die tijd wil wethouder Bonnema er niet over zeggen. Duidelijk is wel dat de menings verdeeld binnen. Dus dan maar een compromis en alleen nog dicht voor auto's in het heegseizoen? Nou, dan is het hier gewoon erg druk. Er zijn veel toeristen op pad, veel met bootjes en mensen op de campings en dat soort dingen. Dan is het hier gewoon druk en dan is het eerder een nadeel dat de auto's rijden dan een voordeel. Alleen dat is best een korte periode, daar praten we over 4-5 weken. En ja, meer moet het ook echt niet zijn, want dan is het gewoon te rustig hier.